Welkom bij weer een nieuwe opname van Scheldemondig. Zoals de vaste kijkers weten dat we altijd als rode draad er iets hebben in zitten met passie. Ja, het kan van alles zijn, personen met de passie, het kan ook zijn een vereniging met de passie. Vandaag gaat het om een persoon met een passie of toch een vereniging met een passie of toch misschien wel een kleine kern, een dorp met een passie. In ieder geval hebben we vanavond hier te gast Arno van de Heijmen. Welkom Arno. Dankjewel, Piet. In de functie van voorzitter van de dorpsraad van Groede. Klopt inderdaad, ja. Arno, we hebben meestal een beetje een vast item. Als ik dit programma presenteer, dan heb ik 5 of een 6-tal stellingen. Het is een beetje om erin te komen. Mm-hmm. De mogelijkheid ken je. Het is ja of nee, je mag passen. Maar je mag ook altijd ergens op terugkomen. Nou, ja? Ik laat me verrassen. Goed, we gaan gelijk van start. Als de dorpsraad van Groede vergadert, gaat dat op zijn roes. Ja, klopt. Zullen we dan maar voor de rest van het programma ook maar op zijn roes gaan doen? Nou, dat lijkt me een goed plan, Piet. Ja, goed zo. Dat lijkt me een goed plan. Goed. De dorpsraad heeft direct invloed op behoud van de leefbaarheid. Ja, volledig mee eens. De ambtelijke meulens draaien ook in de gemeente Sluis zeer langzaam. Dat is een gevoelige vraag, maar daar ben ik het deels mee eens. Deels mee eens. Maar daar komen we straks op terug. Hè? Dus, ja, je mag overal op terugkomen. De dorpsraad ziet vooral voor de kern Groede kansen als... ik moest maar ja of nee beantwoorden. Nee, maar je mag in een paar dingen Oké, gelukkig. Ik denk dat er heel veel kansen zijn voor de jeugd, ten eerste. Daar ligt voor de groep een heel grote uitdaging, maar heel veel kansen. En ik denk ook dat er kansen liggen voor burgerparticipatie. Dat is een heel moeilijk woord. Maar dat is wel een woord, denk ik, voor de toekomst. En daar liggen mogelijkheden en kansen. Die moeten we met beide handen aangrijpen. Dus een beetje die 2 aspecten. Dat is voor mij niets om op terug te komen, om te onthouden. Burgerparticipatie. Ja. Dat is wat anders dan een dorpsraad, ja, voor tegels die aan los liggen in een dorp natuurlijk. Nog 2. In een vergrijzende leefgemeenschap is het welzijn van ouderen met name een speerpunt. Ja, dat denk ik wel. Dat is denk ik overal wel een speerpunt. Maar met name in de streek waarin wij wonen, dat toch aan het vergrijzen is. Wat we natuurlijk willen tegengaan met de jeugdige inbreng. Maar daarnaast moet je die doelgroep ook zeker niet ontkennen. En die is er, dus daar moet je voor zorgen. En zorgen dat die een goed welzijn hebben. En ook dat streven we na. De laatste, het belangrijkste wat we als dorpsraad en kunnen realiseren is... De druk op het tweede woningenbeleid. Dat is misschien ook een beetje een stoffig onderwerp. Maar we proberen toch het onderwerp wonen steeds weer aan de kaak te stellen. Daarnaast denk ik burgerparticipatie, waar we het over hebben. Ik denk dat men de leefbaarheid, de gemoedelijkheid in stand proberen te houden in de groep. En proberen de samenhorigheid te vergroten. En ik ken het idee dat we daar als dorpsraad een belangrijke rol in kunnen spelen en ook op het moment wel in spelen. Dus die 2 dingen. Met name het laatste antwoord is natuurlijk iets wat elke dorpsraad als hier zou zitten zou zeggen. Nee. Ja, tuurlijk, maar om het dan een beetje concreet te krijgen, dat woord is al een paar keer gevallen. Dorpsraad, maar ik heb het idee dat daar in de groep iets aan vastgeplakt zit. Met name die burgerparticipatie. Ja. Is dat het Wiense koker komt dan, om het maar eens zo te zeggen? Dat komt eigenlijk uit verschillende kokers. Wij zijn als dorpsraad nu ondertussen 4 à 5 jaar geleden zelfstandig gaan opereren. We deden altijd eerst samen met de dorpsvereniging destijds en dat was samen de dorpsraad. Maar dat was voornamelijk het organiseren van de kermis, van de jaarmarkt, et cetera. Toen hebben we gezegd, oké, het is belangrijk om die 2 dingen te splitsen. Dus we zijn een aparte dorpsraad gaan opzetten. Dan zijn we naar de gemeente toe gegaan van, goh, hoe moet dat, et cetera. Nou, een eerste taak die bij ons op bord lag was een dorpsvisie te schrijven voor ons dorp. Kwam dat van de gemeente of je die taak zelf? Nee, dat kwam van de gemeente. Dat kwam van de gemeente. Die aan de opdracht gegeven om een dorpsvisie te schrijven. Goed, we zaten toen in de dorpsraad met 4 man. Als we er nu met ons 4 moeten gaan bepalen wat de rest van de groep vindt,
ja, dat is ook niet echt representatief. Dus we zaten na te denken, hoe kan je heel het dorp betrekken bij een dorpsvisie voor het dorp, voor lange termijn. Op dat moment was Stichting Duurzaam Groeien ook bezig met zo'n soort idee van duurzaam op lange termijn. En toen hebben we de koppen eigenlijk bij elkaar gestoken en daar zijn we tot de conclusie gekomen, het zou mooi zijn om hier een burgerparticipatietraject te starten. Nou, wat is een burgerparticipatietraject? Dat is naast een moeilijk woord, is het ook een hip woord tegenwoordig. In elke gemeente waar je komt, denk ik, wordt dat wel ergens beschreven. Maar om het dan concreet te maken in een dorp als De Groe, dat is wel even een ander verhaal. Dus dan zijn we naar de gemeente toe gegaan en gezegd van oké, dit is ons plan. We willen zo'n traject ingaan, met alle groenenaren kijken waar gaan we naartoe in de komende 20 jaar. Maar dat kunnen we niet alleenig. We hebben er niet voor gestudeerd, dus we willen daar graag hulp bij hebben. Net de gemeente zei, dat is goed, we gaan daar een deel van de subsidie voor geven en dan kunnen jullie dat traject in. Nou, dat was een heel leuk traject. Er is een Eddie de Serrano, dat is een Belgische meneer, die had daar wel voor gestudeerd en die weet hoe zoiets werkte. En die jij in de arm genomen? En die hebben me in de arm genomen en het is op een manier gegaan dat we eerst met een klein groepje aan overlegd. Was voor ons de speerpunten voor over nu en 20 jaar. Dan is dat groepje wat groter geworden, dan is dat groepje weer groter geworden en om de duur in de laatste sessie zaten we met een man of 80, 90 in een grote hemzaal om te kijken wat vinden we belangrijk in de groep. En daar zijn allemaal punten uitgekomen. We hebben dan een tijdspad aan vastgemaakt en dat is een beetje onze kapstok als dorpsraad waar we iets mee kunnen. Dat is het startpunt geweest. Hè? Lang en stoffig verhaal, maar ik kan het niet korter samenvatten. Nee, maar je had dat denk ik heel goed duidelijk verwoord. Je zegt, ja, want men heeft daar niet voor gestudeerd. Ik ben een paar keer bij presentaties geweest van de dorpsraad in De Groe, of wanneer je dus weer openheid van zaken gaven. Wat mij opviel, dat het toch vrij professioneel was opgezet. Je zei, men heeft er niet voor gestudeerd. Ik heb het idee dat er toch ook een aantal in De Groe zitten, die best allemaal vanuit het vakgebied vrij professioneel dat tegenaan gekeken hebben. Ik geef het bestuur, maar zelf ben je voorzitter. Ja. Wat heb je gestudeerd? Wat voor werk doe je? Ik heb in Eindhoven heb ik op de Technische Universiteit Technische Bedrijfskunde gestudeerd. En ik heb daarna een tijdje bij Mars gewerkt, die snoepjes maken, en daarna bij de Dow op supply chain. Maar uiteindelijk zeiden ze altijd, je moet doen wat je leuk vindt. Ik vond het werk van mijn vader vroeger altijd heel leuk. Die reed op een mooie vrachtwagen de diesel rond te brengen. Dus ik heb goed over nagedacht en ik ben sinds vorig jaar dan met mijn vader in het bedrijf in het bedrijf dan heb je een penningmeester denk ik ook. Ja. Dat is Leslie... dat is Sharon Pieters. Of Sharon Pieters, Ja. Sharon Pieters. En wat heeft hij gestudeerd? Dan moet ik me even onthouden, maar die is goed in de advocatuur, de rechten, de belasting, de accountant, zeg maar. Ja. Die is heel goed in dat wereldje. Ja. En je het alles bestuurt nog een paar van die, want dan heeft het toch over een aantal zware wegen die dan echt wel... Oh ja, zware wegen. Ik denk altijd, iedereen is goed op zijn eigen vakgebied. En daar hoef je heus niet voor gestudeerd te hebben. Want ja, wat is kennis, wat is slimheid? Dat is als je iets kan doen waar je goed in bent. En daar hoef je echt niet voor gestudeerd, hè? Want een timmerman die goed kan timmeren, ja, dat kan ik dus bijvoorbeeld. Nee, maar laat ons even, eerst nog eventjes het dagelijks bestuur. Dat is een penningmeester, de voorzitter, secretaris. Ja, secretaris is Hans van der Heer, dat is een oude apotheker hier uit Worsburg. En dan hebben we nog Mia Elfrink, die is dan bestuurslid. Die had vroeger bij de bank gewerkt. En Alice Kluijsen hebben we dan maar goed te kennen gegeven. Het wil stoppen, dus daar zoeken we nog vervanging voor. En het leuke aan die groep is, dat is een hele mengelmoes van jong en oud. Ik ben de jongste, dan hebben we Hans en Mia, die zijn daar wat ouder. Alice en Sharon, die zitten daar ergens tussenin. En dat maakt het zo leuk. Ja, maar wanneer we over de meeste kennen, die aan te maken met vergrijzing, en dan reden ik gewoon even vergrijzing, dan hebben we het over breed, ver 65 plus, 70 plus. Ja. Dan is er eigenlijk, wel nog die dorpsraad, die bezetting, die ligt, dan kun je praten over een jongere generatie toch? Ja, dat denk ik wel. Dat is niet meer generatie, dat is een jongere generatie. Nee, dat klopt, ja. Een jongere generatie, ja. En dat is misschien ook wel het leuke aan de Groe, maar niet alleen aan de Groe. Dat zie je in meerdere kernen hier, dat zie je in Schoendieken en in Bresjes en in Worsburg. Je ziet het overal een beetje gebeuren, dat
de jongere gasten die gaan zich steeds meer mengen in bestuur. Bij ons in de tennis zijn er nu ook 2 jonge gasten ingekomen. In het bestuur van de voetbal zijn er weer wat jongere mensen bijgekomen. Als je bijvoorbeeld kijkt naar een Wijtje in is een dikke, dat wordt ook allemaal door jonge mensen gedaan. Dus ik heb het idee dat er in de Zeeuw-Vlaanderen best wel wat jonge... En dat er jullie dus, en dan heb je maar over de bekende verjaardagen of zo, de ouderen, de verjaardagen nou. Dat zijn, je hoort het algemeen wel eens. De jeugd is zo druk met allerlei, meerdere werk, meer reizen op. Ja. Dat het heel moeilijk is om jeugd voor nog bestuurlijke functies en dit soort dingen te krijgen. Maar hier laat eigenlijk een ander geluid horen. Als ik nog die ene groep vertegenwoordig, dan zit ik er dus eigenlijk naast. Ik wil niet graag zeggen dat je hier ongelijk hebt, maar ik denk dat je op dit punt een beetje ongelijk hebt. Nee, maar dan moet je dat gewoon zeggen. En dat ga ik dan ook zeggen. Want waarom? Ik denk toch zeker in de Groe eigenlijk het gevoel, maar ik denk dat dat ook in andere dorpen wel speelt. Het idee van we moeten er met snel wat van maken. Het is niet achterover zitten en wachten totdat er iets gebeurt. Je moet er meer snel wat van maken. En de een die steekt een ander naar op aan. We zitten ook op verjaardagen, zeg maar. We zitten ook een keer in een kringetje. En dan vertelt een dat hij bezig is in het bestuur van de voetbal. En een ander die vertelt iets over het bestuur van de tennis. Dat steekt elkaar ook weer aan. En dan moet ik dan ook niet een keer wat doen. En als je ziet hoeveel je samen kan bereiken. En dat hoeft niet veel moeite te kosten in de zin. Maar je moet het wel leuk vinden om te doen. Anne, nog even ons beperken tot die activiteiten in de Groe. Dan noem ik dan maar even de jongere generatie. We mogen het breed betrekken natuurlijk, maar je hebt ook vrijwilligers buiten de dorpsraad om. Wat breed trekken. Dat er best heel veel animo voor is, ook wat er georganiseerd wordt. Met name de jongere generatie die dikwijls het foto neemt. Maar is dan ook niet een beetje het gevaar dat de jonge generatie zegt, nou, meneer, wij zijn in een feestje, dat lijkt ons wel leuk. Dat je eigenlijk een beetje voor je eigen generatie bezig zit. Want je noemde met name Wijtje ook, maar dat is natuurlijk, dat zie je nog niet direct de senioren zoals naartoe gaan. Nee, en ik heb begrepen dat die ook van harte welkom zijn, hoor, daar niet van. Maar nogmaals, dat denk ik dat een beetje de kracht is van de Groe, waarin eigenlijk alle lagen vertegenwoordigd zijn. In zo'n voetbalbestuur ook, daar zitten ouderen in, maar er zitten ook jongeren in de tennisvereniging ook. Dat zie je bij ons in de dorpsraad eigenlijk ook. Overlast dat er een paar jongere gasten die een Groese barbecue opgezet. Dat was in de zomer, alle Groenenaren werden uitgenodigd. Maar dan zijn ze met name ook naar de oudere mensen toe gaan van goh, komt u ook, we kunnen je meenemen, et cetera. Dus er wordt echt wel naar elkaar gekeken. Het is niet van ons eigen visje en nee, dat is het. Nee. Even over dat toen zei je, ja, dat is een gevoelige vraag eigenlijk, een moeilijk antwoord, over die ambtelijke meulens die langzaam draaien. Dat twijfel je een beetje, ja, soms wel, soms niet. Ja. Laat ons standaard zijn. Waar loop je soms wel eens tegenaan en je zegt, we er zo eigenlijk vooruit willen of wat dan ook, maar. Nou, waarom ik aan het twijfelen was eigenlijk omdat als dorpsraad je best vaak te maken met de gemeente, met je wethouders, met je ambtenaren, et cetera. En ik moet zeggen, daar hebben we altijd heel goed contact mee. Daar hebben we goed contact mee, et cetera. Maar als we daar iets aan vragen, dan is het niet dat we morgenochtend antwoord hebben. Dan moet dat eerst door dat ambtelijke apparaat gaan, dat nu helemaal zo is. Maar dat werkt wel heel traag en heel log. Zie je de mogelijkheid, zie je de mogelijkheid dat je zegt van, goh, er zo'n stappen kunnen maken, dat je er vanuit de praktijk zien van, ja, maar dat is toch niet nodig dat zo'n omweg moet maken, dat zou toch sneller kunnen? Kun je dat concreet, zie je concrete mogelijkheden dan? Nou goed, dat is weer een beetje terugrefererend aan dat burgerparticipatietraject. En dat traject, zeg maar, dat wordt ook in de landen ook gedaan. Hè. Er was een soort pilot ingegrepen. Ja, we waren in de gemeente Sluis een pilotproject daarvoor. Zoals ik zeg, dat zijn hippe woorden. Dus de gemeente Sluis dacht, we moeten daar ook iets mee. Laat ons gewoon even op z'n rug zijn, proefknie. Ja, in principe waren we wel een proefknie, ja. Maar bijvoorbeeld in de landen in Amsterdam is dat ook. En dan zegt de gemeente, dan een bepaalde wijk en die zeggen, jongens, onze wijk is niet leefbaar genoeg. En dan zegt de gemeente van, goh, hier rij je €10.000 bij wijze van spreken. En dan mogen ze zelf bedenken wat ze met die €10.000 gaan doen. Wel in overleg natuurlijk.
Dat is natuurlijk een heel ander ding als dat er tegenwoordig aan de hand is, zeg maar, met de gemeentes. Hè. De gemeente bepaalt en de bewoners die kunnen van alles roepen, maar uiteindelijk de gemeente bepaalt waar het geld links en rechts naartoe gaat. En die omslag, die moet wel een keer gemaakt worden, denk ik. Ben je al een eindje op weg ETD met de gemeente? Nou, we hebben eraan gehoopt dat die omslag veel eerder zou zijn. Maar goed, die is er niet. En ja, nogmaals, dat is ook een beetje het gemeentelijk apparaat. Dat gaat ook allemaal niet zo heel snel. Maar ik denk, als die kentering hier maar komt, dan zijn er wel heel veel mogelijkheden. En dan zie ik er ook wel perspectief in. En dan kreeg je ook de bewoners mee. Hè. Ja. Dan hebben ze ook echt het gevoel dat ze inspraak hebben. Ik ken een heel tijdpad van jullie gezien en die visie van die burgerparticipatie, dat zit heel goed in elkaar. Ook niet zomaar een paar onderwerpjes niet, het is ook, je hebt ook allemaal werkgroepen en dergelijke. Naar die gemeente toe. Ik kan me voorstellen dat iedereen een visie op lange termijn. Ja. Maar om de 4 jaar een verkiezing. Dat klopt. Die kun je weer een andere samenstelling in een coalitie krijgen, in de gemeenteraad. Ja. Dat lijkt me best lastig, want stel dat het ene college zegt, we zijn hier onze prioriteiten, die maken een soort regeringsakkoord voor 4 jaar. Ja. Dan kan het ook wel. Is het gevaar dan niet dat er verkiezingen zien, dat je een andere samenstelling krijgt, dat je zegt, ja, zijn de warmen zo lekker op weg, maar nog gaan ze daar klopt. en daar. Dat is het grote gevaar van het huidige moment, zeg maar. Maar zoals ik zeg, ik hoop dat die kentering er komt. We hebben dan een dorpsvisie voor de komende 25 jaar opgesteld. Eigenlijk moet die dorpsvisie ook bij de dorpsraad blijven liggen. Eigenlijk dat de gemeente daarin een faciliterende rol speelt. Dat de dorpsraad zegt van, goh, nu zijn we toegekomen aan, ik zeg maar iets, het dorp aantrekkelijk maken voor senioren die hier lang willen zitten, et cetera. Gemeente, we willen dit en dit willen we doen, kunnen jullie daarbij helpen, et cetera. Nu is het zo dat de gemeente bepaalt wat er gaat gebeuren in de groep. En we willen dus die omslag maken dat dat plan bij de groep blijft liggen en de dorpsraad en dat de gemeente daarin een faciliterende rol speelt. Ik meen me te herinneren dat vanuit het bestuurapparaat bepaalde kennis aan een bepaalde wethouder is toegewezen. En je er een wethouder die zegt, die is typisch voor te kennen, of is dat tegenwoordig een wethouder die het over alle kennen had? Een wethouder die is verantwoordelijk voor de dorpsraad bijvoorbeeld. Ja. En is dit onderwerp alles op tafel geweest mee als enigste agendapunt bijvoorbeeld, die omslag maken met of zit er dan ook nog weer een aantal ambtenaren bij? Nou ja, goed, zoals ik zei, we willen graag dat dat wat sneller gaat. Dit onderwerp is al een aantal keer besproken. Aan de andere kant, er zijn zoveel... Wat was de eerste reactie dan, Arno? Jij zegt, we hebben dit omslagpunt op tafel gelegd. Goed, de gemeente wil het ook heel graag. Maar dat is een hele cultuur-mindset, zeg maar, die gemaakt moet worden. En die maak je niet op een week of op 2 weken. Dat is iets van jaren. En daar zit hem juist weer de moeilijkheid in die jaren, want om de 4 jaar. Een andere samenstelling. Dus... Zou ik tot een soort regeerakkoord kunnen komen, tussen die dorpsraad en bijvoorbeeld de gemeenteraad breed. Nou, los misschien van een... Nou, die is er ook. Dat heet dan de dorpsradenconvenant. Die hebben dan overlast ook ondertekend met alle dorpsraden. Maar daar staat nog niet de kern in van burgerparticipatie. Daar staan een aantal randvoorwaarden in. En ook aan die randvoorwaarden, dat is nog steeds lastig om daar aan te voldoen. Dus om dan echt naar die kern toe te gaan, dat gaat gewoon nog een tijd duren. Ja. En tot die tijd moet men daar gewoon druk op blijven houden. En ik denk dat we tot die tijd gewoon deur moeten gaan met wat we er denken dat goed is. In welke frequentie is er een overleg met de gemeente? Iedere 2 jaar is er een kernbezoek, en ieder jaar of ieder half jaar is er een dorpsradenvergadering. Zoals ik zeg, we hebben heel goed contact met de gemeente, dus als we er aan de bel trekken, dan staat er morgen ook wel iemand op de stoep. Toch wel, ja. Maar als we dan een probleem neerleggen, dan is dat probleem morgen niet opgelost. Wordt er ook door andere, je noemde met name Schoondikke, Isendikke, en er zullen er nog ondertussen onderling en je er ook contact. Je idee, zeg maar, die pilot van die burgerparticipatie.
Wordt dat door de rest ook overgenomen? Hoe kijk niet dat tegenaan? Ja. Is er bepaalde dingen nut? Of volgens alleen maar kijken de grote de kastanjes uit het vuur laten al? Je hebt dorpsraad en dorpsraad. En we als dorpsraad in de Groe vinden dit heel belangrijk. Maar ja, de andere dorpsraad, ja, die denken, ja, dat burgerparticipatie interesseert ons niks. We willen ons hard maken voor levensbestendige woningen in ons dorp, ik zeg maar iets. Dus iedereen heeft zijn eigen speerpunten. En ja, zolang dat niet op jezelfde lijn ligt. Ik denk dat andere dorpsraden wel naar ons aan het kijken zijn, van goh, hoe doen die dat, et cetera. Maar ieder dorpsraad geeft Maar zijn eigen invullingen. Er is nog geen dorpsraad waar ze zeggen van, goh, geef een keer je blauwe drukje aan ons om er ons ook een keer over te beuren. Nou, en links en rechts hebben we wel al contacten gehad en die waren ook geïnteresseerd en we hebben dan ook wat namen doorgespeeld. Dus de eerste contacten zijn daar wel, de lijntjes liggen daar wel. Maar goed, het mooiste zou natuurlijk zijn dat de gemeente Sluis zegt, jongens, burgerparticipatietraject, dat is het van de toekomst. Dan gaan we in elke kern dat implementeren. Ik kan me ook voorstellen, je zegt het is een beetje stoffig, ik vind het een geweldige term, burgerparticipatie. Voor Scrabble zou het ook stel ervoor dat ik in de gemeenteraad zou zitten of wat dan ook, of verantwoordelijk bestuurder zou ik zeggen, nou, hier kan ik mee tussenkomen natuurlijk, met mijn collega's, burgerparticipatie want het is... Ja. Het bekt lekker, het maakt vaak indruk, maar nu... Klopt. En als ze zeggen, ja, daar kunnen we als gemeente mee scoren. Dan zeggen ze van, nou gebeurt er bij de vis. Hoeveel hebben we daarvoor over? Met welk budget moet je er doen? Ja, daar gaan we het even niet over hebben, over het budget, maar dat is niet maximaal. Dat is eigenlijk een soort politiek antwoord. Nou ja, politiek antwoord, dat is niet maximaal. Zoals ik zei, hoe dat in Amsterdam gebeurt, van hieruit €10.000 en doet er wel leuks mee voor in de wijk. Natuurlijk altijd in overleg, maar kom zelf met ideeën en plan. Dat is het niet. We moeten nog altijd eerst naar de gemeenteraad kijken of dat goedgekeurd wordt en dan weer terug. Het is natuurlijk ook een hele, hoe moet ik het zeggen, zoals ik zei, die kentering, er gaat wel een stukje macht in de zin weg van de gemeente. Die moeten nu eigenlijk de handen loslaten en zeggen van oké, bewoners, kom zelf aan met een plan voor dit probleem. En dan gaan we er kijken of daar de financiële middelen voor zijn, et cetera. Is er al eens een keer een dergelijk initiatief geweest vanuit de dorpsraad van de Roo? Dat je zegt van nou kijk, hier hebben we nog een voorbeeld. Heel simpel en dat is ook, dat blijft ook wat dat betreft een ongoing onderwerp. Voor sommigen misschien saai, maar bij ons heel actueel. Dat is het wonen onderwerp. We hebben een aantal jonge gasten zeg maar, als vriend die willen heel graag in de Groe komen wonen. Maar dan kom je in de Groe en dan een klein huisje, daar betaal je 3 ton voor, ik zeg maar iets. Ja, dan kan je als jonge gast dat niet betalen. Dus we willen ons hard maken om betaalbare woning in de Groe te krijgen. Ja, maar want ik las een tegen terug niet zo lang geleden in de krant dat er inderdaad een soort enquête was uitgegaan in de Groe voor starterswoning, wie belangstelling heeft om in de Groe te wonen. Ja. En dus toen, weet ik heb dat persbericht niet gecheckt, maar de uitkomst was dat er eigenlijk te weinig belangstelling voor was. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk, daar kreeg je een beetje de fulfilling in prophecy van als het zo duur is, ja, dan zeg iedereen, nou, ik heb geen interesse. Middag dachten, het is toch niet te betalen. Nou, en dat is een beetje, zeg maar kun je dan die gemeente niet onder druk zeggen? Dat je zegt, we gaan ons uit dat er een licie, je zegt mijn vriend, jongens, zeg maar allemaal dat in de Groe hebben en dan gaan we concreet. Inderdaad, misschien dat we dat persbericht wel moeten checken, inderdaad. Dan, dat is inderdaad... Het ligt anders, dat persbericht. Het ligt anders. En, kun je dat kort uitleggen dat anders ligt? Want dan kunnen we Nou, die vraag die is er 100%, dat weet ik zeker. En we zijn nu ook bezig, zeg maar, om die vraag concreet te maken. Dat is best lastig, om een vraag concreet te maken. Want dan ik aan een jonge gast van 18 jaar vraag, die nu naar Tilburg gaat studeren, wil hier over 4 jaar in de Groe wonen. Dan zegt hij, ja, dat weet ik nog niet, ik ben aan het studeren. Ja. En vraag je vandaag aan iemand van, goh, wil je hier in de Groe wonen? Over een jaar, dan zegt hij ja, maar het is niet te betalen, dus ik wil liever een nusje in, ik zeg maar iets in Dwarfplaten. Ja. Dus om die vraag concreet te maken, dat is heel lastig. Omdat die vraag er is, dat weet ik zeker. Daar ben ik 100% van overtuigd. En dan vind ik het een taak van de gemeente, allereerst een taak van ons als dorpsraad, maar vervolgens een taak van de gemeente. Het is een stukje leefbaarheid, hè. Jeugd, dat is leefbaarheid. Zou ik zeggen, in die vereniging komen allemaal jonge gasten erin. Een taak van de gemeente om wel ervoor te wagen dat die huizen, zeg maar, niet allemaal voor 3 ton weggaan aan Duitsers en aan rijke Belgen, maar dat daar ook jeugd in komt. De gemeente is er uiteindelijk voor de inwoners van de gemeente Sluis.
Dus denk ik van oké, dan is het dan ook een taak om betaalbare woningen te krijgen. Want uiteindelijk moet iemand ergens kunnen wonen waar hij wil. Er zijn heel veel onderwerpen waar we natuurlijk uitgebreid over kunnen hebben. Maar mag ik één ding even dat woningbeleid terug te halen. Als je kijkt, misschien voor de kikkers aan zijn over welk straat jij zit, dan zou ik zeggen, had ik naar de groep, loop er een keer doorheen en praat ik. Maar bijvoorbeeld Dachterstraat pakt, een aantal van die straatjes. Oude usjes op een korte nassen te koop komen. Stel voor dat die usjes voor laat ons zeggen, voor een echte redelijke prijs. Maar dan nog, dan pakken we even naar de jeugd. Als dat dan naar een woning die aan buurder past, maar dan ben ze ook heel veel geld kwijt. Moet er niet gewoon een wijk in de Groenabik komen en zeggen, staat de woning klaar uit? Natuurlijk, dat zou het mooiste zijn. Dan zou het mooiste zijn. Aan de andere kant ben ik het er ook niet helemaal mee eens dat die oude woning geen starterswoning kan worden. En ik kijk, er zijn best wel veel oude woningen zeg maar, verkocht voor een redelijke prijs en opgeknapt. Want ik hoor elke keer van die kreten van ja, maar de jeugd wil niet verbouwen en die wil in een stapklare woning. Daar ben ik het eigenlijk niet echt mee eens. Ik denk dat de jeugd best wel wat wil verbouwen, wat wil klussen, et cetera. Maar dan moet de mogelijkheid er ook wel zijn. Dan moet je niet eerst een huis van €250.000 kopen, maar nog een keer €150.000 aan moet verbouwen. Nee, dat gaat niet. Wordt een beetje moeilijk. Dat gaat niet. Goed. Maar we moeten een beetje gaan afronden, want ik heb zo het idee dat we dan manier nog heel lang over kunnen praten. Even samenvattend een beetje. De Groe, een dorpsraad, maar dat wordt breder gezien, want er is samenwerking met bestaande verenigingen die aan een beetje zo'n soort functie aan. Burgerparticipatie, dat betekent dus dat je dat heel breed pakt, de leefbaarheid, zowel voor de jeugd, voor de ouderen, de senioren ook. En waar je nog streeft een visie op zeer lange termijn en zelfs over 20 jaar. En dan de gemeente die blijkbaar, je noemde die mindset, nog die omslag moet gaan maken. En ik het... liggen veel uitdagingen. Veel uitdaging, een heerlijke klus. Ja, maar goed, zoals ik aan het begin ook al zei, je moet er samen wat van maken. En ik denk dat die bereidheid er in de groep is en daar gaan we ook voor. Ja. En om het voor de kijkers in ieder geval een beetje interessant te maken, ik hoop in ieder geval dat ze toch een idee van een dorpsraad in de Eindstreek hebben gekregen die iets verder kijken dan de trottoirtegels die Jan schreef, dat er heel veel werk in zit, want ik begreep er werkt ook meer een aantal werkgroepen in, het is niet in het alle bestuur. Nee. Dus eigenlijk heel die gemeenschap is er in die zin in betrokken. Maar dat er nog heel wat stappen te maken zijn, dus ik weet niet, maar ik ken zo'n idee dat misschien na de ontwikkeling zien, misschien we nog een keer rond de tafel kunnen gaan zitten en dan terugkijken wat er hier allemaal gezegd is. Maar ik wens je in ieder geval met de dorpsvereniging heel veel, of dorpsraad, heel veel succes. Een vaste gewoonte van mij is om in ieder geval mijn gasten het laatste woord te geven. Maar voordat ik het laatste woord geef, dan kan je opgehaald en brengen weer netjes tussen. Hier wonen in het oude, in het platte putje, nee, het is woordweg, hè? Platte het is woord, dat noemen ze platte putje. Het platte putje in de Groe, hè? En het oude is van Willem Reschouw. Van Willem Reschouw. Ben je nog degene in de Groe die voor de eerste nieuwe zorgde? Nee, dat ben ik niet, maar dat zou ik misschien wel moeten doen. Dat zou wij moeten, de additie van die bewoners zou het eigenlijk moeten overnemen. Dat klopt, ja. Goed. Nou, ook dat wacht me dan af. Daar kom ik op terug. Oké, prima. Goed. Anno, aan je laatste woord, wil je nog een oproep doen? Wil je nog iets toevoegen? Wil je nog iets zeggen van, nou, hier wil ik op terugkomen? Nou, als laatste woord, ik denk gewoon een beetje alles samenvattend. We wonen in een prachtig gebied, Zeeuw-Vlaanderen. Ik denk dat het nergens zo mooi wonen is als hier in onze streek. Maar dat we wel ervan bewust moeten zijn, dat we er iets van moeten maken. Ze zeggen een keer, het leven is een feest, maar je moet zelf de slingers ophangen. Nou, ik denk dat dat hier ook zeker het geval is. Je moet er met snel wat van willen maken. Jonge mensen in bestuurlijke functies, dat is alleen maar toe te juichen. In alle verschillende lagen mee participeren, om daar toch even op terug te komen. Dan denk ik dat we hier over 50 jaar een prachtig woongebied hebben. Dankjewel. In ieder geval afsluitend, dat doe ik eigenlijk iedere keer om te zeggen van de gast die we hadden. Er zullen dingen bij geweest zijn waar je voor was, er zullen dingen bij geweest zijn waar je het niet mee eens was. In al die gevallen is er maar één ding,
Ik zou zeggen, doe er je voordeel mee. En nog één tip voor de kijkers. Als er ergens een feestje is en je weet niet waar je de slingers moet ophangen, ook dan kun je terecht bij de Dorpsstraat en de Roen die weten waar ze slingers moeten ophangen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Arno, Piet, bedankt. bedankt. Oh, nog even op het voetbal. Hè, Ja.